Het lek is boven. Nou, er is nooit een lek geweest, hoor. Feit is wel dat Cambuur opkrabbelt uit de dip die het hier. De Leouters beleven een minne waarin net 1 keer woen waard. En daardoor zakken de ploeg van Aarts Boeten de top 5. De overwinning op Telstar is de tredde op regen en het vertrouwen groeit. Ja, ik denk dat door het winnen van deze wedstrijden... dat je steeds meer het gevoel krijgt dat de lef en de durf... die we in de voorbereiding en de eerste competitiewedstrijden hebben gehad... dat die langzaam weer terugkomt. De eerste kans justerjoen is voor Telstar. Serge Hoefdraad, mooi een knappe actie, knap schot, Telgenkamp rijdt en dan Promes, mooi doelpunt. Maar hij stiet Boeten spul en dus gaat het feestje net terug. Maar gaandeweg wordt Cambuur beter. Hier zit Oebele Skokker, de goer tussen op het middenveld. Hij maakt een knappe actie, houdt het oersjoch. Via Varkenvisser komt de bal bij Tigadouini en die twijfelt net en haalt het hut uit. 1-0. Het is zijn eerste goal voor Cambuur en ik nog op zijn jitje. Het begint leek als vaker dit seizoen met het knappe tarriedende werk van Oebele Skokker. En Tigadouini is resoluut als Varkenvisser de bal voor hem klaarloopt. En in die fase drukt Cambuur terug. Vosselman, maar de paas op Tigadouini. Af van de bal komt bij Oebele Skokker. Die ziet het naar de rondte om uit te halen. Die vindt er uiteindelijk ook, maar het schot gaat krekt voor Lans. Wel een hoekskop voor de Leouters. Mark Diemers. Balbloed hingen in de scrimmage en daar is er alert. Adnane Tigadouini. Wat een mooie joen voor hem. Hij werd hier van Vitesse. Had te krijgen had maar een protte blessures. Maar hij maakt er een mooi jetjesfeestje van. Ja, ja, het is een mooie dag voor mij en vooral ze winnen. En dan ook nog eens 2 keer scoren. Dus ja, het is helemaal mooi. Ik heb wat vrienden en familieleden gesproken die me feliciteerden met de verjaardag. En die me vertelden, als jij nou vandaag 1 of 2 scoort, dan bekroon je dat heel mooi. Dus ja, dat heb ik ook gedaan. Dus daar ben ik hartstikke blij mee. In de tweede helft maakt Telstar wat dwaan bij die 2-0 achterstaan. Invaller Resida is gevaarlijk. Hij scoort haast, maar Jonathan Vosselman helpt de bal krekt voor de linewaai. Maar ook Cambuur krijgt de kans om de wedstrijd in het slot te gooien. Mooie paas van Tigadouini op Martijn Barto. Invallen voor Michiel Hemmen, maar hij had het versier krekt net op scherp. En hij zit voor Lans. En als Cambuur nauwlet om de beslissing te brengen, zwaar Telstar voor de ontsluiting. Shabir Isoufi had de rondte een strak schot en hij verrast Telgenkamp. 2-1. Even is Cambuur de kluts kwijt, maar dan dit moment. Paaske van Skokker op Bakker in duel met Promes. Hij gaat makkelijk naar de groen. De skisjochter docht neert, maar op advies van zijn assistent is het toch een strafskop. Een mazzeltje. Het was absoluut niet als een zwalbe bedoeld of wat dan ook, maar ja, er was wel contact en daardoor viel ik. Maar ja, misschien was het geen panel, dat weet ik eigenlijk niet. Maar was je ernaar op zoek of was het gewoon een schouderduw? Nou ja, was je naar op zoek. Kijk, als je verder niet heel veel meer kan, dan is een panel wel het beste wat je dan er nog uit kan halen. Dus nou, dat was het geval, dus dat was mooi. Erik Bakker zelfs achter de bal en hij faalt net 3-1. En dan lijkt het wel clear te wijzen. Maar onderaan wordt het toch nog 3-2 via Rice Murphy. Maar echt spannend wordt het net meer, want verder liet Cambuur het net komen. En zo klimmen de Leouters weer naar de top 5.